Nou, we dan toch in Brabant zitten. Waarom dan net even bellen met Friesland? Natuurlijk ook een zeer interessante taal, schuine streep, verschillende dialecten. Aan de lijn hebben wij Hans Anker van het tweekoppige monster van Strafpleitersland. Meneer Anker, goedemiddag. Goedemiddag, meneer Kleine. Ja, even, we hebben het wel over Friesland, maar uw band met Limburg is ook innig, hè? Onze band met Limburg en dan in het bijzonder Zuid-Limburg en nog meer in het bijzonder Sleenaken is zeer innig en warm met dank aan onze ouders. Ja, want u komt daar al decennia lang, 40 jaar of meer zelfs, hè? Ja, nee, ik zal het u even zeggen. Ik denk dat dit jaar het 62ste jaar aaneen wordt dat wij daar de zomervakantie verblijven. Mijn ouders die hebben ons daar gebracht. We hebben hen daarvoor immer geprezen. En dat heeft tot gevolg gehad dat onze kinderen daar nu ook alweer 20, 30 jaar komen. Ja. Dus, is het zo leuk? Heel bijzonder. Is het zo leuk, meneer Anker, of zijn de ankertjes gewoon gewoontedieren? De ankers zijn wel mensen van vaste gebruiken, gewoonten en tradities. Maar in dit geval is het zo dat Sleenaken en omgeving, dat vinden wij een hele bijzondere plek. Anders kom je daar niet zo vaak terug. En dan gaat het ook met name om de mensen die daar wonen. Ja. U heeft daar bekenden en misschien zelfs vrienden gemaakt in al die jaren. Jazeker. En dat geldt voor ons. Wij komen daar al dus heel lang. En mijn vrouw komt daar bijvoorbeeld ook alweer 40 jaar. Mijn kinderen 30 en 25 jaar gaan in de zomer ook weer gewoon mee. En wij voelen ons daar bijzonder thuis. En er zijn ook diverse uitwisselingen geweest tussen Akrum en Sleenaken. Eerst georganiseerd door onze ouders, later door ons. En nu ook alweer mede door de dochter van mijn broer. En dan gaat het met name om een uitwisseling waarbij de fanfare Bergendal bijvoorbeeld betrokken is. Ja, u bent überhaupt hartstikke betrokken. Uw broer Wim, u noemde het al. Was het, want uw vader was burgemeester. Hè? Ja, werd er wel hardnekkig Fries gesproken thuis? Of doe je dat niet als burgemeester? Ja, er zijn diverse burgemeesters die Fries spreken. Maar mijn vader sprak geen Fries, want het is een Zeeuw. Oh, daar mijn vader komt van Soeburg op Walcheren. En die heeft op het gemeentehuis gewerkt in Veren. En is toen verhuisd naar Friesland, omdat hij als ambtenaar bij de provincie Friesland ging werken. En is toen vanuit het niets geroepen tot het ambt van burgemeester. Maar wij noemen hem altijd een burgervader, omdat het een man was die heel geschikt was voor kleine gemeenschappen. Dus dat is de gemeente Vlieland, de gemeente Schiermonnikoog en Utingeredeel, waar Akkerum onder viel, ook een kleine gemeente. Ja. Maar u beheerst het Fries volledig, toch? Dat moet wel bijna. Mijn broer en ik, die spreken aardig Fries. Hebben we geleerd op straat en in het café. Ja. U gaat samen met uw broer stoppen met uw werk. Er zit een soort van pensioen aan te komen. Hoewel ik me dat bij de gebroeders Anker ook weer niet helemaal ga voorstellen. Wat gaat u doen met de tijd die zo meteen vrijkomt? Dat is een goede vraag, meneer Kleine. Het is lastig. Het is altijd lastig om te bepalen wanneer stop je. Mijn broer is een wijze man. Die zegt altijd dat hij wijzer en ouder is dan ik ben. En dat laatste klopt. Hij zegt, je kunt beter 2 jaar te vroeg stoppen dan 1 jaar te lang doorgaan. En ik werk al 42 jaar als advocaat. Mijn broer 40 jaar en we beginnen te sukkelen met de gezondheid. Ik heb een ernstig ongeval gehad, waardoor ik er lang uit ben geweest en met pennen en platen en schroeven in mijn beide onderbenen loop. En mijn broer is 2 keer aan zijn hart geopereerd. Dus je moet het juiste moment kiezen. En je moet verjongen, dus we hebben jongere advocaten aangetrokken. En ja, dan heb je straks meer tijd.
En we zijn natuurlijk druk bezig met de dorpsactiviteiten in Akkerum, maar dat doen we al 45 jaar. Daar zijn we in 76 mee begonnen. En we hebben ons ook aangemeld als vrijwilliger bij Sportclub Heerenveen. Kijk aan, want daar deed u toch wel links en rechts alles wat in het adviserende, laat ik het zo maar even noemen. Wij hebben daar al vrijwilligerswerk gedaan, met name in de jaren 90. En daarna weer in mindere mate, omdat de praktijk alles opslokte. Wij werden steeds groter als kantoor, steeds meer uitbreiding. Dus in de maatschap had je steeds meer verantwoordelijkheden. En nu is het zo dat we meer tijd krijgen. En hebben wij met de nieuwe leiding zijn we om de tafel gaan zitten. Ja. Volgens mij betekent dat ook, meneer Anker, dat Heerenveen weer een beetje een fijne club is geworden. Want volgens mij was dat even weg, hè? Heerenveen is altijd een club geweest die goed lag in heel Nederland, waar je ook kwam. Het is een tijd inderdaad, dat zegt u terecht, minder geweest, omdat er bestuurlijke perikelen zijn geweest. En dat is heel vervelend, dat is niet goed voor de sfeer. En wij hebben ook gezegd, we moeten niet in kampen gaan werken en strijden en denken. We hebben maar één belang, dat is het belang van de club. En wij proberen daar een steentje aan bij te dragen, hoe klein dat steentje ook is. Ja, nu zetelt u met uw kantoor in Leeuwarden. Cambuur is terug, hè? Doet dat nou een beetje pijn of is dat hartstikke fijn voor de gebroeders Anker? Ik dacht, meneer Kleine, dat we gewoon een leuk gesprek zouden hebben met elkaar. Dat is dan meteen beantwoord, ja zeker. Nee, maar de Cambuur, we hebben een advertentie geplaatst toen Cambuur kampioen werd. En dat was in geel-blauw. En daar hebben we onder gezet, wij juichen ook voor Cambuur met uitzondering van 2 maal. Ja, tegen Heerenveen, tuurlijk. Verder niks. Ja, gewoon Anker, strafrechtadvocaat en eronder. Ja. En als ik flauw ben, dan zeg ik, nou, dan hebben we de eerste 6 punten alvast binnen. Maar dat zal me niet in dank worden afgenomen. Het zijn prachtige derbies. En dat is gewoon het voordeel. Cambuur heeft het fantastisch gedaan. Dus die gunnen we de eredivisie. En voor ons is het fantastisch dat je dus nu Heerenveen Cambuur 2 keer hebt. Ja, dat is in ieder geval leuk. En dat gaat ook een beetje heen en weer met die opmerkingen en die grappen. Zo moet dat natuurlijk ook, gezonde rivaliteit. Hoor, een beetje gezonde rivaliteit, want u zegt natuurlijk terecht, wij zijn helemaal op Heerenveen georiënteerd. Waarom zit je nou met je kantoor in Leeuwarden? Ja, dat is omdat alles speelt zich af in Leeuwarden. De Griffie, de rechtbank, het Hof, het Huis van Bewaring. Dus je moet voor elk wissewasje, anders moet je naar Leeuwarden. En dat is zo onpraktisch. En dat is de reden dat wij in Leeuwarden zitten. Maar goed, toen de Cambuur een keer van Heerenveen won, en dat weet ik nog heel goed, dat was januari 2014. Toen werd ons kantoor natuurlijk helemaal in geel-blauw opgeschilderd. Ja, dat zou je altijd zien. Maar ik kon er wel om lachen. Maar hoe doet u dat met al dat metaal in uw been, met juichen eigenlijk? Want je bent hartstikke fanatiek, uw broer ook. Valt natuurlijk wel eens een doelpuntje. En dan moet je jezelf beheersen? Of hoe gaat dat? Dat is niet mijn sterkste kant. Die zelfbeheersing. Dus mijn vrienden die weten dan dat ik vergeet dat ik kwetsbaar ben en dat ik niet kan vallen. Want ze waren beide verbrijzeld tegelijkertijd, die enkels. En dan weten ze, als ik gekke dingen ga doen, dan pakken ze me beet en dan zetten ze me weer op de stoel. Ja. Ja, u wordt tussen de gaten gehouden. Ik heb goede vrienden. Ja, privé pelotonnetje ME heeft u om zich heen daar. Ja, precies. Ja, zeker. Hey, straks dan is het klaar voor u. De professionele carrière zit er grotendeels op. Laten we het zomaar even doen. Want volgens mij ben je advocaat totdat je echt dood bent. Dus het gaat toch wel een beetje door, vermoed ik. Het zit in het bloed. Ja, precies. Maar gaan we u dan nog vaker in Sleenaken zien? Is daar tijd voor, ruimte? Ambitie? Nou, dat is zeker niet uit te sluiten. Ik moet wel zeggen, die advocatuur is wel een hele drukke job. Ja. En je bent inderdaad, je moet altijd beschikbaar zijn. Je bent altijd met je werk bezig. Want in het weekend moet je de zittingen voor maandag voorbereiden. En het is hectisch. En je agenda, die bekijk je zondagavond en dan kijk je een week later terug. En dan is de week heel anders verlopen, omdat er weer mensen zijn opgepakt elders. En je werkt natuurlijk het hele land. Dus in Zeeland en in Limburg en in Almelo en in Alkmaar. Dus het is veel vliegen, draven, reizen, in hotels zitten. En we hebben gelukkig een paar hele goede chauffeurs. Maar het is een hectisch vak. Dus mijn vrouw zegt ook, het is ook wel verstandig dat je toch even een tikje rustiger aan doet. Ja.
Meneer Anker, tot slot. U zelf, uw broer en de advocaten van uw generatie die we zo'n beetje kennen. Het zijn ook allemaal hele markante mensen. Hè? U zegt nu zelf, we hebben jonge advocaten in dienst. Hebben die dat ook? Dat lijkt mij ook een goede eigenschap voor een advocaat. Ja, we hebben mensen 32ers aangetroffen. Ja, 35 een man en een vrouw. En je moet verjongen en dat we straks weer een mooi team staat. En dat zijn prima mensen met een goede instelling en mentaliteit. En ik heb daar alle vertrouwen in dat ze zich heel goed verder ontwikkelen. En de bedoeling is ook dat het kantoor de naam Anker en Anker blijft voeren onder leiding van Tjalling van der Goot. Dat wordt dan de nieuwe kapitein. Ja, maar de ankers zijn dus zo markant dat die naam bewaard blijft. Dat is duidelijk. Daar hebben wij afspraken over gemaakt. En zoals het nu lijkt, zal dat ook gaan geschieden. Ja. Oké. Meneer Anker, dank voor uw tijd. Geniet van het aankomende pensioen en alle aandacht die daarbij hoort. We gaan u nog terugzien en uw broer ook in leuke gesprekken. Daar ben ik van overtuigd. En voorzien door zijn slennig dan, hè? We zien ons nog en wij zijn er weer vanaf ongeveer 24, 25 juli. Want de kermisactiviteiten en de processie die zijn altijd in het weekend rond de zondag het dichtst bij 26 juli. En daar boeken wij altijd. Of het allemaal doorgang kan vinden, dat zien we dan wel. Maar wij vermaken ons daar altijd, met name in Hotel Berg en Dal. Ja. Laat ons juichen. Het hele dorp loopt uit. Dank u wel voor uw tijd. Met genoegen.